in your daily work or when a small incidents happen. Okay, but let's get to the root cause. Let's not just discuss it, but let's really get to the root cause why something happened and how you can improve it. Vandaag is onze 4e kwaliteitsdag en tevens ook onze laatste kwaliteitsdag van het jaar. En vandaag valt het ook samen met de World Quality Day. De kwaliteitsdagen die we dit jaar hebben gehad staan altijd in het teken van groei, samenwerking en bewustwording. En de bedoeling van deze kwaliteitsdagen is om kwaliteit levendig te maken. Waar we proberen te wijzen dat kwaliteit niet alleen over protocollen gaat, maar juist over mensen. Het HOH is bezig onze basis te versterken met verschillende kwaliteitsprogramma's zoals de Joint Commission International Accreditation Program. En ook zijn we bezig met de overgang naar een nieuw EPD, HICS. En daarbij willen we al het abstracte wat in deze programma's voorkomt, als de standaarden die in GCI voorkomen, willen we dat vertalen naar concreet gedrag, bewustwording. Dus kortom willen we met deze dagen bereiken dat we samen leren en samen een cultuur bouwen, zodat we steeds betere zorg kunnen leveren en veilige zorg. Today is not only about learning, it's about inspiration, about reminding ourselves why we do this work and why investing in quality and safety truly matters for every patient we serve. Well, qualidad é um dos pilares do nosso hospital. Para nós é muito importante. De cuidado de nossos pacientes, do que o paciente está central, qualidade é rol em todo aspecto. Não somente o nurse não que vai cuidar, mas toda a gente que está rond de paciente e de hospital, qualidade é hobby importante, algo para ter cuidado. Sei que nós temos que tomar atenção, tempo para dedicar na qualidade. E tipo de dia na assim que de 4 dias aqui, te põe nos tudo junto para nos refletir bom e wacht também que nós por improve de qualidade no hospital. Dus uiteindelijk waar que nós mister, dan cuido com qualidade alto, te safe, nos tour, te sentir nos bom para nos zien nos bom, doen nos patiënten en meer cuido de qualidade goed bom. Deze kwaliteitsdagen worden georganiseerd door de kwaliteit- en veiligheidsafdeling. Dus daarbij wil ik ook natuurlijk heel hartelijk bedanken mijn team, want zonder hun zouden we deze dagen niet kunnen hebben. En natuurlijk ook onze raad van bestuur die dit mogelijk maakt. Dat we 4 dagen in het jaar, 4 tot 5 uur hier kunnen zitten, luisteren naar al deze presentaties en gezamenlijk kunnen bouwen aan ons.